Goedemiddag, hier is Maya weer van Medium Chat. En jullie zullen het wel weten, want we gaan het weer hebben over de Lenormand kaarten. En namelijk over Lenormand kaart nummer 5, de boom. Nou, ik werk zelf het liefste met deze kaartenset van de Lenormand. Ik vind hem heel erg mooi getekend en vandaar dat ik er zelf mee werk. En zeg maar, als je begint is het fijner om met een andere kaartspel te beginnen. Die kan je volgens mij overal kopen voor €5. Dus dat is deze. En dat is een heel goed beginnerssetje, zeg maar. Nou, ik ga even weer oplezen wat er te zien is bij de boom. Ik moet zeggen, niet zoveel. Maar goed. Ik zal hem even ervoor houden. Op de kaart van de boom zie je een boom met groene bladeren. Zo te zien staat hij er al een tijdje. Een klein krom weggetje leidt naar een paar huizen in de verte. In het medaillon zien we harten 7. Kijk maar. Het is een rode kaart zoals jullie zien. En ik zal zeggen, jullie zullen misschien je afvragen van rood, wat is dat? Nou, ik kom daar nog een keer op terug in een ander filmpje over of je een rode kaart hebt of een zwarte kaart. Maar daar kom ik nog op terug. Korte beschrijving van de boom. Nou, de boom die staat eigenlijk voor gezondheid. Dat is wel wat in de Lenormand waar die vaak voor staat. De lichamelijke gezondheid, geestelijke gezondheid. Heel vaak staat hij daarvoor, of voor de levensenergie die je hebt. En dat is ook wel meestal zo of je goed geaard bent. De HSP-mensen die kunnen deze kaart ook vaak getrokken krijgen. En dan is het gewoon handig om je te gronden, te aarden, zeg maar. En stevig in je schoenen te staan. Bij Medium Chat moet ik wel zeggen dat we daar eigenlijk geen antwoord op geven op gezondheidsvragen. En dat komt dat we hebben met elkaar een code afgesproken van ethiek en dat is iets, daar houden we ons aan. En daarom is het voor ons eigenlijk niet te doen om daar antwoord op te geven. Maar zelf, als je de kaart koopt, kan je natuurlijk altijd wel daarmee beginnen en daarmee oefenen. En dat doen we. Voor mezelf trek ik die overigens wel. En de lichamelijke gezondheid. Maar wat ik dus voor het Medium Chat doe is, ik kan zeg maar wel een beetje zien van of de relatie stabiel is of instabiel. Dat kan ik ook eigenlijk altijd wel goed zien met die kaart als die getrokken wordt. Dus daar gebruik ik hem zelf voor. Het is niet zo dat ik hem opzij leg en denk, ik kan hem niet gebruiken. Nee, ik gebruik hem gewoon. Alleen voor andere doeleinden. Nou, de kaart staat ook inderdaad, kan er ook voor staan als je je niet zo goed in je vel voelt, zeg maar. Of dat je relatie niet zo goed is op het moment. Het kan ook juist staan voor dat de relatie wel goed is en dat je erop kan bouwen op die relatie. Hè, zoals je op een boom kan bouwen, zeg maar. Dan moet je dus weer kijken naar de kaarten die daar omheen liggen, om die boom heen, om dan zeg maar duidelijker te krijgen wat het betekent. En het is ook heel belangrijk om in ieder geval van tevoren één vraag te bedenken. Welke vraag wil je duidelijkheid over hebben? En daar ga je mee de Lenormand kaart leggen. Oké, nou even kijken hoor. Ik kijk wat ik nog niet heb voorgelezen. Over het gronden, dus de HSP, de highly sensitive persons, die weten wel van oké, het is handig om te gronden. Ik draag tegenwoordig ook wat, zeg maar de armbanden, omdat ik mezelf ook meer kan gronden. Ik heb er zelf ook wel best wel last van. Wat de kaart kan dus ook liggen voor de HSP-mensen, kan wel eens voorkomen dat je ergens in een ruimte zit en dat je voelt je gewoon hartstikke tof, er is niks aan de hand, maar ineens je gaat naast iemand zitten of in de wachtruimte van een dokter of dokterspraktijk of wat dan ook. En je denkt ineens van, ik heb het gevoel, het begint ineens dat je heel erg onzeker wordt of zo, maar eigenlijk ben je dat helemaal niet. En ik
denkt, hoe kan dat nou? En dat kan dus van degene die naast je zit. Die kan je dat, als je heel gevoelig bent, kan je dat overnemen. En dat is wel heel goed als je deze kaart trekt, dat je dan, en je zou zo'n soort vraag stellen, dan zou dat inderdaad heel goed kunnen dat kan. En dan is het weer een zaak om je, ja, ook al zijn gronden, maar ook dat je zegt dat je jezelf voorstelt omdat je in een ei zit en dat je wit licht om je heen plaatst, dat soort dingen. Nou, oké, dan ga even verder. De boom. De boom, ja. Ja, dan wil ik nog even zeggen dat de boom is gematigd positief. Nou, wat betekent dat? Nou, dat betekent dat hij niet super positief is, ook niet gewoon positief, gematigd positief. Deze kaart die is een beetje als een chameleon, die verplaatst zich naar, wat zeggen de andere kaarten eromheen? Is dat negatief? Ja, negatief. Ik vind het niet zo'n fijn woord, ik bedoel, wat is negatief? Maar goed, zijn die kaarten dan, in dit geval gebruik ik het wel, zijn die kaarten wat negatiever, dan zal deze boomkaart ook wat negatiever worden, zeg maar. Maar zit er omheen echt superveel positieve kaarten, ja, dan wordt deze vanzelf ook positief. Dan valt het allemaal wel mee, zeg maar, wat gaat gebeuren. Ik spreek even of ik alles heb gezegd, zeg maar. Ik heb alles gezegd. Even kijken. De kaart... oh ja, je kan die... ja, dat wil ik ook nog even zeggen over de boom. Dat is deze boom. Dus de kaart van de gezondheid. Lichamelijke gezondheid, geestelijke gezondheid. Elke kaart die je hier vertrekt in het dek, die je erbij trekt, zeg maar. Bijvoorbeeld als je elke kaart van het dek staat voor een ziekte of een aandoening of een geestelijke aandoening of lichamelijke aandoening. Zelf, wat ik al zeg, doen we dit niet bij Mediumchat, maar ik wil het wel even gezegd hebben, dat je er wel, het kan voor iets staan. Ga er niet heel bloedserieus mee om, zeker niet als je in het begin de kaart legt, want dan kan het nog wel eens een verkeerde interpretatie hebben. Dat wil ik er ook echt bij zeggen. Dus wees er altijd voorzichtig mee. Wees altijd voorzichtig met gezondheidsvragen. Ook al doe je het voor jezelf. Hè. Ga altijd bij twijfel naar de huisarts, de arts, het ziekenhuis. Nou, doe dat in ieder geval. Dat is het sowieso. Hè. Als je onderbuikgevoel krijgt van er is iets. Doe het gewoon in ieder geval. Ga ermee aan de slag. Je krijgt niet voor niks vaak een onderbuikgevoel. Maar ik wil het toch even gezegd hebben, want het is wel leuk om te lezen. Dat je zelf veel meer inzicht krijgt. Oké, de boom in je dagelijks leven. Nou goed, wat ik al zei, dat je beter kan gaan aarden. Als je te zweverig bent, dus soms voel je een beetje zweverig in je hoofd. Vooral als je de HSP-mensen, zeg maar. Kijk, het kan natuurlijk ook allerlei andere oorzaken hebben. Als je dat hebt uitgesloten, dan kan je wel zweverig voelen in je hoofd. En dan kan het ook zijn dat het aan het gronden ligt. Het kan ook zijn, deze kaart, die kan ook, ik trek hem ook wel eens regelmatig voor mezelf. Want ik ben ontzettend bezig met mijn gezondheid. En geestelijk en lichamelijk. Echt constant. Ik trek hem best wel vaak voor mezelf. Pas ook een klein beetje op, zeg maar. Tadaa, dat je niet te veel doorgaat naar de kant van de health. Dus dat je niet alleen maar bezig bent met gezondheid. Ik moet dat zelf ook voor oppassen. Weet je, dat ik dat niet constant, maar dat ik ook wel eens even een gewoon leven heb na al dat intensieve gedoe om mezelf nog gezonder, beter te maken. Oké, dus hij kan ook een klein beetje een waarschuwing zijn van joh, je bent te veel bezig met je gezondheid. Zeker als die in een grote verlegging naast je liggen. Oké, weet je wel, kan ook wat met je mee aan de hand zijn, maar het kan ook zijn dat je te veel bezig bent met je gezondheid. Dat is ook weer niet nodig natuurlijk. Ja, tip. De kaart staat dus kan ook voor levensenergie staan. Hoe is jouw levensenergie? Ben je moe, ben je niet moe? Kan aan vitaminegebrekken liggen, supplementen, mineralen, bla bla bla. Ga sowieso naar de dokter, wat ik al zeg, huisarts, maar B12, vitamine D, foliumzuur. Nou goed, ga in ieder geval naar de huisarts of naar een reformzaak, omdat als je denkt dat je
tekort hebt, of wat dan ook. Om dat samen te beslissen. En samen een goede start te maken. Dat doe ik dus zelf ook. Samen, ik ga niet in mijn eentje lopen modderen. We gaan het samen gewoon doen. Oké, levensenergie. Daar kan hij dus voor staan. Nou, jullie gelijk aan deze. Nou goed, hij kan dus ook staan van, joh, zit je nog lekker in je vel? Of is je relatie in orde? Of heb je het idee, niet helemaal, ik wil het een beetje oppimpen, zeg maar. Hoe kan je relatie verbeterd worden? Hoe voel je je? Ja, ga daar naar de huisarts met klachten, dat zei ik al. Vraag over je gezondheid. Even kijken. Ja, de kaart staat ook. Ik moet wel zeggen dat ik mezelf daar een andere kaart voor trek. Maar in wat ik dus lees, staat hier ook voor mensen die in een slachtofferrol zitten. Kan voor jezelf zijn dat je in een slachtofferrol zit, dat je het niet in de gaten hebt. Of dat je denkt, ja, kaart heb toch gelijk. Nou, weet je wel, oké, ik ga er wat aan doen. Of dat een ander, een vriend of een relatie in de slachtofferrol zit. Ja, ik moet zeggen, ik trek deze kaart meestal niet voor een slachtofferrol. Maar dat wil ik ook nog iets over zeggen. Ja, deze kaart is een hoop bla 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 bla, hoop stof tot praten. Nou, oké. Deze kaart staat dus voor de kan staan hè, voor de slachtofferrol. Want de Lenormand-kaarten staan, elke kaart staat echt voor heel veel verschillende betekenissen. Dus het kan in het begin ook heel erg verwarrend zijn. Daarom vraag ik ook altijd vaak even door. Als ik denk van, nou, ik vind het op de goede weg, maar ik wil het wel even zeker weten. Hè, dan dat je dingen ook weer helemaal kan uitsluiten. Want die kan ook echt wel 20 verschillende dingen staan. Dus het is echt even nadenken. Slachtofferrol, ja. Nou, dat kan. Dat is dus waar die voor staat. Ik trek dus zelf altijd de lijkkist. Ja, geen leuk woord, maar ach, het zit er nou eenmaal in. Die trek ik altijd voor slachtofferrol. Het kan ook zijn dat jij voor bijvoorbeeld een slachtofferrol een andere kaart trekt. Als er nou heel vaak in jouw legging voorkomt en je hebt al heel vaak iets met slachtofferrol, dat je dat zo'n vraag hebt of zo, dan komt het heel vaak terug in allerlei leggingen. Ja, dan zou het kunnen zijn dat de kaart bij jou een andere, dat niet de boom de slachtofferrol is, maar bij jou ook een andere kaart. Dat kan ook allemaal. Hoe meer je het spel gaat spelen, hoe enthousiaster je wordt en hoe meer het eigen wordt. Het eigen wordt, dat is het belangrijkste met de Lenormand-kaarten. Nou, we gaan even verder. Ja, oké. Te veel medelijden is geen optie. Tenminste, doe het niet, joh, want het is fijn om weer vooruit te kunnen gaan. Ja, dat kan ik wel zeggen, maar dat moet je wel kunnen voelen natuurlijk. Persoonlijkheidskenmerken. Ja, waar staat die kaart voor? Nou, als je zeg maar dat je denkt van, nou, ik wil een kaart trekken voor de persoonlijkheid te kunnen weten van iemand of van jezelf in ieder geval, dan staat die voor van, je bent echt iemand die veel om zijn gezondheid geeft, zei ik al, en die er alles aan doet om gezond te blijven. Jij steekt energie in hoe je lichaam werkt en je leest je boeken over. Je leeft gezond, je past je voedsel aan en gezondheidsfreak kan je zijn, maar daar moet je niet in doorslaan. Nou, oké. Persoonlijkheidskaart. Waar staat deze voor als persoon? Staat niet voor een persoon. Nee. Wat voor werk past bij je? Nou, ik denk van, ik weet het niet, ik weet het echt niet. En je zou de kaart gaan trekken en je zou de vraag hebben wat voor werk bij je past. Dan komt eruit bijvoorbeeld in de verpleging. Of healen. Reiki. Of iets in die geest. Genealogie, want ja, stamboom, stamboomonderzoek. Tuinman, dus de andere kant op. Parkopzichter. Bioloog, planten. Boomchirurg. Nou, dat is even een greep uit. Dus allicht zullen er meer zijn. Allicht zullen er meer zijn. In combinatie met andere kaarten. Nou, als je de boom trekt met de size en je combineert ze, want dat is ook nog even een puntje. Je kan ze ook los van elkaar zien, je kan ze ook combineren. Als je van tevoren zegt, ik wil de kaart die ik trek, 2 kaarten die ik trek, combineren. Oké, nou, dan met de size.
dan kan het zijn dat je bang bent en angst hebt om ziek te worden. Met de sterren, als je deze trekt met de sterren, het verkeerde doel nastreven. Nou oké, dan weet je dan ook weer. Trek je deze kaart met de hond, een vriendschap die niet goed is. Nou, misschien dat je dat zelf al dacht, maar dat je dan een bevestiging kan krijgen. Toren, deze trek met de toren, dan is het een ziekenhuis of een gezondheidszorginstelling. De toren staat vaak voor een instelling. En de ring, als je deze met de ring trekt, een relatie is niet in orde. Dat is hetzelfde als met die hond eigenlijk. En dat is dan een vriendschapsrelatie. Oké, nou het was lang. Het was heel lang dit keer. Maar ja goed, dat kan. Dat weet ik van tevoren nooit eigenlijk. Maar goed, ik hoop dat jullie er weer heel veel, of jij in ieder geval heel veel plezier aan hebt gehad. En volgende keer gaan we verder met kaart nummer 6, de wolk. Nou, een hele fijne dag en tot de volgende keer.